vragen aan ons voorleggen. En die hopen we voor jullie te kunnen beantwoorden. Daarnaast hebben we ook een aantal vragen voor jullie. Omdat wij ook wel heel erg benieuwd zijn wie er aan de andere kant van de lijn zit. Wat je ervaring is, wat je achtergrond is. En voordat we verder gaan, willen we eigenlijk direct de eerste vraag ook wel in beeld hebben. Max, zou jij die voor ons in kunnen starten? En terwijl de vraag voor ligt, stellen Kim en ik ons aan jullie voor. Kim, mag ik jou het woord geven? Dankjewel, Jeanette. Hallo allemaal. Leuk dat jullie dit webinar bijwonen. Ik ben Kim ter Keus, projectleider bij het Waterschap. En deelprojectleider van het aansluiten van vechtstromen op het DSO. Het Digitaal Stelsel Omgevingswet. Allereerst heb ik geen ICT-achtergrond. Wat wellicht het onderwerp in de eerste instantie wel doet vermoeden. Wel ben ik al 2 jaar lang bij dit project als projectleider betrokken. En heb ik wel aardig wat kennis op kunnen bouwen van wat het nou uiteindelijk allemaal voor nodig is om aan te kunnen sluiten op het digitaal stelsel. Ik zit, net zoals je net al zei, ook in mijn eigen zolderkamer. Zelfs op de, op de overloop van de zolderkamer in verband met toch licht en dergelijke. Naast mij zijn ook mijn huisgenoten, man en 2 kinderen, veelal hier aanwezig. Gelukkig nu even niet, want dat hoop, ik hoop dat jullie daar dan ook geen hinder van gaan ondervinden. Mocht dat wel het geval zijn, dan zal ik tijdig mijn geluid even stilzetten. Tot dusver. Jeanette, aan jou. Dankjewel, Kim. Ik kreeg net een berichtje door van een collega dat Kim niet helemaal te horen was. Dus ik hoop dat het geluid het zo meteen weer gaat doen. Mijn naam is Jeanette Mondriaar. Net als Kim werkzaam bij Waterschap Vechtstromen als projectleider. Wij zijn zo'n 2 jaar geleden gestart met het project Omgevingswet. Opgesplitst in een aantal deelprojecten. Vanaf dat moment ben ik ook betrokken geweest bij het project rondom de waterschapsverordening. Net als Kim geen ICT-achtergrond heeft, heb ik geen juridische achtergrond, heb ik ook geen achtergrond op gebied van de keur, waar we nu nog mee werken. Dus het stukje inhoud was voor mij ook volledig nieuw. Maar juist dat maakt de uitdaging wel heel mooi om daarmee aan de slag te gaan. Dus in het diepe te springen en een traject te gaan vormgeven, waarvan je ongeveer weet waar het moet eindigen, maar wat er allemaal voor nodig is, eigenlijk helemaal niet. En dat is ook direct wel een stukje ervaring wat we hebben opgedaan, ook in deze interbestuurlijke praktijkproef, waar we zometeen meer over gaan vertellen. Max, heb jij inmiddels al resultaten uit de poll binnen? Ik zie dat 78% van de mensen heeft gestemd. En dan kan ik even niet zien, zien er veel mensen van gemeentes aanwezig, waterschap. Maar ook allerlei andere achtergronden. Hartstikke leuk. Het is een leuke mix. Dus ook een leuke mix aan ervaringen. Zoals net gezegd, vragen kunnen jullie stellen in de chat. Maar heb je een tip aan anderen op basis van het verhaal wat wij vertellen, is het natuurlijk ook leuk om die te vermelden. Even tussendoor vanuit de chat nog een paar andere categorieën. We hebben een deelnemer vanuit de veiligheidsregio. We hebben een regionaal implementatiecoach omgevingswet in het deelnemersveld. En iemand van Enexis, dus een rijk deelnemersveld. Super, hartstikke leuk. Zoals gezegd, heb je zelf tips, ideeën, ervaringen opgedaan die hierop aansluiten? Zet ze ook in de chat. Dat maakt alleen maar dat we maximaal van elkaar kunnen leren vandaag. Kim, mag ik jou het woord weer geven? Dat mag zeker, Jeanette. Ik zie dat jij al heel mooi onze volgende sheet ervoor hebt gezet. Ik hoop dat ik nu beter te verstaan ben. Mocht dat niet het geval zijn, laat het even weten. Want het is altijd even zoeken met al die techniek. Goed, daar gaan we het nu ook over hebben. Waar gaan wij het over hebben? Allereerst de aanleiding. Daar ga ik alvast even kort op in. In de zomer van 2019 is het idee ontstaan om een interbestuurlijke praktijkproef te gaan starten. Samen met gemeentes
Hengelo en Oldenzaal en de provincie Overijssel. We waren allemaal eigenlijk op zoek naar ja, toch meer gevoel krijgen bij het proces van aanlevering en inzichten in wat ziet zo'n initiatiefnemer nou eigenlijk in dat omgevingsloket straks. Ja, en we dachten, we voegen gewoon de daad bij het woord en we gaan van start. We willen jullie dan ook in dit webinar zo dadelijk de resultaten van die proef laten zien. En ook de leerpunten die wij hebben ervaren met jullie delen. Daarbij hebben we wel onderscheid gemaakt tussen leerpunten op het proces en op de inhoud. En Jeanette zal met name ingaan op die leerpunten waar het gaat om het proces. En ik neem jullie mee in de inhoud. En tot slot gaan we het webinar afsluiten met nog een aantal tips. Even kijken, ik zie dat ik nu weer een nieuwe poll moet gaan starten om eens even nog weer een vraag erin te gooien richting jullie. Bedankt Max, ik zie dat je je best doet om een poll te starten. Ja, heel mooi. Nou, we zijn echt even benieuwd, ben je al betrokken bij de implementatie van de omgevingswet binnen jouw werkomgeving? Nou ja, Jeanette, hoe lang ben jij eigenlijk al betrokken nu bij die omgevingswet? Ja, zoals net gezegd, 2 jaar geleden, of ruim 2 jaar geleden, is het project binnen Vechtstromen gestart. We hebben toen een hele brede kick-off gehad met collega's van het waterschap, waarin we hebben verkend van hoe gaan we dit ja, hele traject richting omgevingswet nu aanpakken, wie zijn er nodig en hoe gaan we dat opdelen. Op dat moment ben ik ook aangehaakt met de vraag van, goh, zou jij het deelproject voor de waterschapsverordening willen gaan begeleiden? Nou, zoals net ook gezegd, geen idee waar het inhoudelijk over ging. En dan word ik altijd blij. Dus toen heb ik gezegd, doe mij dat traject maar. En toen zijn we gestart met een heel enthousiaste groep. Waarvan een deel heel goed in de inhoud zat en een deel ook juist niet bij de inhoud betrokken was. En samen hebben we een heel mooi project neergezet, denk ik. Heel mooi trajecten doorlopen tot nu toe. Ja, om te komen tot een omgevingswetproef en waterschapsverordening. Even een praktische vraag nog tussendoor ook aan Max. Want ik kreeg net weer een signaal dat Kim niet helemaal goed verstaanbaar was. Kreeg jij meer signalen uit de chat dat dat zo is? Moeten wij nog iets aanpassen? Op dit moment zijn er een paar mensen die wat problemen hebben aangeraden om van Google Chrome gebruik te maken. Het merendeel luistert mee en kan jullie beide goed verstaan. Top. Gelukkig. Gaan wij zo door. Mooi. Ik zie ondertussen dat we de reacties op de poll binnen hebben. Bijna 116 mensen, dus 83% reactie gegeven. Ja, ik zie dat dus aardig wat betrokkenen zijn. Er zijn er maar een paar die aangeven eigenlijk geheel niet betrokken te zijn. Niet allemaal betrokken bij het traject van de verordening. Maar dus nou ja, goed, ook zijdelings voor wat andere zaken betrokken bij de omgevingswet. En dat brengt mij ook eigenlijk bij de volgende vraag die we jullie zouden willen stellen. Zoals je net al wel aangaf, was heel veel dingen onbekend. Nou ja, wat ook onbekend is, is ja, hoe ziet dat omgevingsloket er nou eigenlijk uit? En we zijn heel erg benieuwd of jullie al wel eens in die proefomgeving van het stelsel hebben gekeken. Dus van het omgevingsloket zoals dat er straks uit komt te zien. Heb jij er al eens in gekeken, Jeanette? Ja, ik heb er al eens in gekeken, zeker. Ik moet zeggen dat het toch steeds wel even zoeken blijft van hoe ziet het er nu straks uit en hoe moeten we daarvoor doen aan, nou ja, aan de voorkant bij de inrichtingen, zeg maar. Dus juist dat vaak even rondkijken en het daar samen over hebben en verkennen, is denk ik wel heel belangrijk, heel waardevol om te komen tot een goed eindproduct straks. Het is echt niet alleen een technische exercitie. Het is ook niet alleen een inhoudelijke exercitie. Je moet het echt op de nou, goede momenten bij elkaar gaan brengen. Ja, en daar helpt het wel om daar te verkennen waar dat ook mogelijk is. Liefst in kleine stapjes. Ook liefst zonder dat er al heel veel druk op de ketel zit. Zodat je daar heel vrij nou, in kunt bewegen, zeg maar. Dus ik zou dat ook iedereen aanraden om te doen.
Ja, nou ja, we gaan. Ik zie dat er al de reacties op de poll al binnen zijn gekomen. Het is heel wisselend of je er al wel eens in hebt geklikt en hebt meegekeken. Ik snap dat. Tot voor kort heb ik meerdere keren demo's gezien op aan de slagsessies en meegekeken. Het echt zelf in die demo-omgeving vond ik ook lastig. Nou ja, voor het filmpje dacht ik van ik ga het eens proberen, maar ook dat bleek toch best wel een uitdaging. Gelukkig heeft onze leverancier, die ook betrokken is geweest bij, bij de proef, is zo vriendelijk geweest om, om in de, onze demo te laten zien in de proef. En die ga je zo meteen ook zien in het filmpje. We gaan straks een filmpje starten. En voordat we dat doen, wil ik jullie heel veel kort vertellen hoe dat filmpje tot stand is gekomen. Dat heeft eigenlijk alles te maken met dat wij jullie graag wilden laten zien wat die ervaringen nou waren. Nou, zoals je net al zegt, zitten we allemaal vanuit huis. Dus het is iets minder makkelijk om je ervaringen, zeg maar, in groepsverband te delen. Maar we wilden wel ook het podium geven aan de mensen die erbij betrokken zijn geweest. Want het, ja, de winst zit hem er toch echt wel in dat we dit met meerdere bevoegde gezagen hebben gedaan. Dus vandaar dat er ook medewerking is geweest vanuit de gemeente Hengelo, vanuit de gemeente Oldenzaal, vanuit de provincie Overijssel en wij zelf natuurlijk. Maar niet te vergeten ook de leveranciers die betrokken zijn geweest bij, bij deze proef. Dat zijn naast Flow Legal, waar Ruben Selmans bij betrokken was. En die zie je straks, die heeft ook straks een bijdrage geleverd aan het filmpje. Was dat ook Knowledge Values? Was dat ook Rockzit? En zelfs in de, aan de zijkant, op de achtergrond, ook Tercera, voor wat betreft de provincie. Dus dat wou ik nog even gezegd hebben. En ik denk dat het nu tijd wordt om het filmpje te gaan starten, Max. Dus. De interbestuurde praktijkproef Digitaal Stelsel Omgevingswet is een gezamenlijk experiment. De provincie Overijssel, gemeente Hengelo, gemeente Oldenzaal en Waterschap Wegstromen hebben toepasbare regels aangeleverd, wetgevingsgebieden gemaakt, juridische teksten geannoteerd en bovenal ervaren wat de initiatiefnemer straks ziet bij de werkzaamheid kappen van een boom. Het DSO staat voor Digitaal Stelsel Omgevingswet. Als bevoegde gezagen, dus ook als provincie, moeten we onze omgevingsdocumenten aanleveren aan de DSO. Daarnaast hebben veel vergunningaanvragen niet alleen betrekking op de provincie, maar moeten die ook door gemeente en waterschap worden beoordeeld. Daarom zijn we de interbestuurlijke praktijkproef gestart. Om de gegevens van de proef aan te leveren aan het Digitale Stelsel Omgevingswet, het DSO, hebben we een korte workshop met alle bevoegde gezagen gehad. Aansluitend moest iedereen in eigen huis toepasbare regels maken en werkingsgebieden aangeven. Deze in een bepaald format gieten en aanleveren aan de leveranciers die het weer inleesbaar maakten voor het Digitaal Stelsel Omgevingswet. Hiervoor moesten we binnen de organisatie verbindingen leggen tussen bijvoorbeeld juristen en medewerkers van geoinformatie om ervoor te zorgen dat de gegoede gegevens werden aangeboren en aangeleverd en doorgesluist konden worden naar het DSO. Belangrijk was ook de samenwerking tussen gemeente, provincie en waterschap, om ervoor te zorgen dat de regels, bepalingen en werkingsgebieden in het digitale stelsel omgevingswet van alle overheden samenkomen. De komst van het digitale stelsel omgevingswet vraagt om samenwerking tussen de bevoegde gezagen. Door van elkaar te leren en samen te doen, krijg je inzicht in elkaars regels en de manier waarop we moeten samenwerken. Uiteindelijk willen we dat onze initiatiefnemers op een goede manier de aanvraag kunnen indienen. De uitkomst van de proef is dat we voor één werkzaamheid, in dit geval het kappen van een boom, verschillende overheden het gehele proces hebben doorlopen voor de aanlevering van toepasbare regels, juridische regels en werkingsgebieden. En dat al die bevoegde gezagen voor die ene activiteit heel andere termen hanteren. We hebben de verschillen die onze initiatiefnemers ervaren, nu ook zelf ervaren. En daarmee ook ervaren dat onderlinge afstemming echt leidt tot een beter eindproduct.
Het filmpje. Nou, ik hoop dat jullie het net zo mooi vonden als ik het vond toen ik het de eerste keer zag. Ik was heel blij, voornamelijk met alle inbreng van die verschillende participanten, zeg maar, van deze proef. Het is mooi om te zien dat je dan nu echt het resultaat van de proef kunt zien. Nou, ik kan me voorstellen dat de schermen die je net hebt gezien misschien wel iets te snel aan je voorbij zijn gegaan. Je kan het ook weer opnieuw terugkijken. Er is zelfs nog een link waarin we nog iets specifieker ingaan op de inhoud. Dus heb je daar behoefte aan, vragen aan, kun je dat nadien gewoon stellen en dan kunnen we die ook delen. Ik zal allereerst even verder gaan naar de volgende sheet. En daarin wil ik jullie eigenlijk in schermprint even iets verder toelichten. Als het dan gaat om de resultaten van de proef, dan wil je dus echt zien wat nou zo'n initiatiefnemer eigenlijk ziet. Dus wat ervaart die nou in ons omgevingsloket? Nou, wat opvallend is, vonden wij, is dat je eigenlijk ziet dat het niet een integrale casus is, zoals het wordt gepresenteerd. Dus je ziet eigenlijk 3 verschillende tabbladen. En als je die uitklikt, krijg je de toepasbare regels die voor dat bevoegd gezag gelden. En ook de toepasbare regels voor dat bevoegd gezag per die werkzaamheid. Waar je straks naartoe gaat, is natuurlijk dat je je werkingsgebied zodanig annoteert dat je met een klikje op de kaart ook gewoon echt heel specifiek kan zien wat waar geldt. Maar in deze casus hebben we dus gekeken van wat gebeurt er nou op het moment dat het een casus is die alle bevoegde gezagen raakt. En je dus eigenlijk voor alle bevoegde gezagen de vraag het voorgeschoteld krijgt als initiatiefnemer. Ja, en dan was dit eigenlijk dus best opvallend. Het is dus niet een strook met allemaal vragen. Het is een opdeling van de vragen per bevoegde gezag wat je ziet. Wat daarnaast nog volgens ons ook opvallend was, en dan ga ik nu een schermprint aan je laten zien, die je niet in het filmpje hebt kunnen zien. Dit is een schermprint van het aanvragenscherm. Dus op het moment dat je dus het vergunningschecken achter je laat en doorklikt op de aanvraag, dus echt het daadwerkelijk indienen van de aanvraag, dan kom je dus uiteindelijk ook na verloop van tijd in een van deze schermen terecht. En wat opvallend was, was dat je zag dat je dus zelf je indieningsvereisten moet aangeven. Misschien wist je dat al lang, misschien zeg je gewoon overbodig informatie. Voor ons was dat wel een inzicht. Want dat betekent dus ook dat je je indieningsvereisten ook op elkaar moet afstemmen. Niks moet natuurlijk, want je bent een bevoegd gezag op zichzelf staand. Alleen voor de initiatiefnemer is het natuurlijk best bijzonder. Als je merkt dat je bijvoorbeeld bepaalde stukken meerdere keren opnieuw in moet dienen. En dat ze allemaal aan verschillende vereisten moeten voldoen. Dat zette ons wel aan het denken. En ik denk dat we daar straks ook nog wel op terugkomen. Maar wat ook heel specifiek in ons filmpje naar voren is gekomen. Is dus ook dat samenwerking daarin heel erg belangrijk is. En dat je elkaar daarin moet opzoeken. Dat is het bruggetje, zeg maar, naar Jeannette's sheet, de leerpunten ten aanzien van het proces. Ja, dankjewel, Kim. Max, misschien dat er ondertussen ook vragen zijn binnengekomen. Op dit moment geen inhoudelijke vragen in de chat. Wel over het geluid van het filmpje. Daarom neem ik dit moment even om te kijken of ik het YouTube-gedeelte goed af kan sluiten. En weer terug naar de presentatie. Ik hoop dat de geluidsproblemen die ik in de chat zie hierbij zijn opgelost. Ga verder, Jeannette. Ja, oké, dankjewel. De leerpunten voor vechtstromen ten aanzien van het proces. Kim gaat straks nog wat verder in op leerpunten op inhoud. Je ziet hier een hele route, reis afgebeeld. Dat is eigenlijk zoals wij niet alleen nu voor de proef, maar het hele traject rondom omgevingswet en specifiek de waterschapverordening zien. Het is een reis met wat hobbels en bochten en soms moet je ook alweer een stapje terug. Kijkend naar de interbestuurlijke praktijkproef was er aanvankelijk best wel wat twijfel bij ons. Niet zozeer op het doen van een proef, of vooral niet op het doen van een proef samen met
andere overheden. Maar wel kijkend naar het stukje inhoud waar we voor hebben gekozen. Uiteindelijk werd dat het kappen van een boom. Omdat dat een activiteit is die bij alle betrokken bevoegde gezagen veelvuldig voorkomt. Dus daarmee ook een voorbeeld waar je echt wel leerervaring mee op kan doen. Anderzijds, voor het waterschap werd de proef daarmee heel klein, omdat wij heel weinig regelgeving hebben, specifiek op het kappen van een boom. Dus geredeneerd of beredeneerd vanuit de inhoud, dachten wij, is dit wel uitdagend genoeg? Maar goed, we zijn er wel voor gegaan, met volle overtuiging. Hebben daarin ook het idee omgezet van het gaat om die inhoud. Het gaat ook vooral om een stukje proces. Dus dat was even een restart voor onszelf, zeg maar. Juist dat in praktijk kunnen gaan ervaren, hoe klein het misschien op inhoud ook maar is, vonden wij wel heel waardevol. Hele laagdrempelige kans om dat samen met collega-overheden te doen. Tot dan toe was er vooral samenwerking binnen waterschappen samen. Maar juist dat ook eens doen met een provincie daarbij, met een aantal gemeentes daarbij. Vonden wij het toch wel echt heel waardevol. Samen gaan ontdekken op een heel laagdrempelige manier. En brengt me bij de laatste vraag ook in onze poll. We zijn wel benieuwd naar jullie ervaringen hierin. Dus Max, zou je de volgende vraag kunnen instarten? We zijn wel benieuwd of je zelf ervaring hebt met interbestuurlijke samenwerking binnen het traject van de Omgevingswet. Pak ik ondertussen mijn muis van de grond. Kleine geitje hou je altijd. Kim, hoe heb jij dat stukje ervaren? Ja, toch wel heel bijzonder. Wat ik nog niet heb verteld is dat we dat de samenwerking die aan de interbestuurlijke praktijkproef vooraf ging, dat het eigenlijk met name is ontstaan vanuit de Omgevingswet Tafel Twente. Dat is een samenwerking op Twents niveau met de ketenpartners. Waarbij eigenlijk ook een werkgroep ontstond die zich met name op het DSO ging richten. Met daarin voornamelijk informatieadviseurs die zich betrokken voelden of aan de lat stonden om te zorgen dat hun organisatie klaar was om aan te sluiten. Dat is best wel bijzonder dat je eigenlijk over verschillende partners heen met elkaar samen tot een samenwerking komt. En vind ik wel echt een van de grootste winsten van de proef. Dankjewel. Inmiddels is het resultaat van de poll binnen, zie ik. 31% van de collega's die heeft geantwoord, heeft daadwerkelijk ervaring met interbestuurlijke samenwerking. Een heel groot deel ook niet, of nog niet. Ik hoop dat jullie na dit webinar misschien nog wat inspiratie hebben gekregen, ideeën hebben opgedaan om hier toch nog invulling aan te gaan geven. Ik zou het zeker aanraden. Zeker gezien het uitstel dat nu is aangekondigd, hebben we nog wat langer de tijd om de hele Omgevingswet goed neer te gaan zetten. Dus misschien dat je daar binnen toch kansen ziet om ook met collega-overheden kleine stukjes hieruit op te pakken. Ik ben in ieder geval heel blij dat wij dat gedaan hebben. En waarom? Nou, zoals net al aangegeven, in praktijk ervaren en samen ontdekken. Dat maakt ook dat het echt gaat leven wat je moet gaan doen binnen de Omgevingswet. Of hier specifiek binnen de waterschapsverordening voor ons dan. Maar ook de technische aansluiting. Je bent met je stukje inhoud bezig. Door die combinatie maak je toch die verandering naar dat Omgevingswet denken door. Voor ons heeft het vooral heel veel inzicht opgeleverd over het werken met werkingsgebieden en wat daarvoor moet gebeuren. Gaat Kim zo meteen nog wat dieper op in. We hebben echt een beter beeld gekregen als projectorganisatie van wat moeten we nu allemaal nog gaan regelen. En wat vraagt dat ook van onze interne organisatie? Dus breng mij bij de laatste stap in dit proces. Waar we aanvankelijk dachten van, dit is inhoudelijk wel heel klein. Gaat ons dit iets opleveren?
denk ik achteraf dat juist doordat het inhoudelijk heel klein was voor ons, dat het ons juist heel veel heeft gebracht. We waren niet afgeleid door de inhoud, dus hoe moet die regel eruit zien? Hoe moet je beslisboom eruit zien? Want die was vrij simpel. Dus wij hebben juist heel veel aandacht kunnen besteden aan dat proces. Wat is er nodig om de aansluiting met die werkingsgebieden te maken? Hoe zit dat met annoteren? Ja, het zijn toch wel nieuwe stappen voor ons als waterschap. Dus achteraf denk ik dat juist doordat de omvang inhoudelijk heel beperkt was, wij het maximale toch wel aan leereffect uit de proef hebben gehaald. Leert dus ook dat het niet altijd gaat om die inhoud. Of een regel nu complex is of niet complex, je moet toch hetzelfde proces doorlopen. En als je ervoor zorgt dat je eerst je proces gewoon heel strak hebt staan, goed weet wat je moet doen, wat je niet moet doen en waarom, dan kun je die inhoud later daar, denk ik, veel makkelijker op aanvullen. Kim, maak ik het bruggetje naar jou voor wat betreft de inhoud? We hebben intussen ook een vraag en ik denk dat jullie iets vooruit zijn gelopen op het antwoord. Ik zal hem even op het scherm. Over Nienke Baars vraagt, wat was de sleutel tot het succes van de samenwerking? Waardoor ging het lopen? Ik denk dat dat met name was dat we een moment hadden waarop we eigenlijk tegen elkaar zeiden, we moeten de praktijk doorleven. Het ging eerst meer over echt de inhoud, wat je net al wel aangaf, van wel of niet die casus. En daar begon het al een beetje op, toch wel een beetje op te vertragen. Maar het begon pas echt te lopen toen we zeiden van, we moeten gewoon doen. Dat was eigenlijk de behoefte van allemaal. Dus iedereen had hetzelfde doel van gewoon zien en doen en ervaren. En dat was wel de sleutel tot succes. Hetzelfde doel hebben, maar met name ook het in de praktijk brengen van wat je ziet en het echt doorleven van een proces. Intussen is er nog een vraag binnengekomen. Ik zet hem meteen op het scherm. Ja. Corine vraagt zich af, heeft een inhoudelijke simpele casus inderdaad hetzelfde proces als een complexe casus? Die vragen begrijp ik. Dat ligt eraan hoe je processen ziet. Wat ik hier bedoel is of je nu een complexe casus hebt of je hebt een simpele casus. Je moet voor beiden je beslistabellen goed inrichten. Je moet voor beiden toepasbare regels maken. Je moet voor beiden juridische regels maken. En je moet voor beiden ook aangeven wat de koppeling is met welke werkingsgebieden. Dus dat bedoel ik ten aanzien van proces. En ik denk, als ik kijk naar onze proef in ieder geval, omdat het inhoudelijk vrij recht toe, recht aan was, hebben we juist maximaal op dat proces kunnen oefenen. Dus hoe zit dat dan met die werkingsgebieden? Hoe moeilijk is het nu om een goede juridische regel te maken? Door juist daar in een simpeler omgeving te oefenen, doe je wat bagage op voor het uitwerken van die complexe delen van je verordening in ons geval. Heb je daar al iets meer comfort bij, zeg maar. Dus op dat niveau doorloop je hetzelfde proces. Als je kijkt vanuit de initiatiefnemer, dan doorloopt een complexe casus natuurlijk ook een wat complexer proces qua vergunning aanvragen en indieningsvereisten. Dus als dat ook jouw stelling is van klopt dat inderdaad wel hetzelfde proces, dan ben ik het met je eens. Het gaat mij vooral om de inrichting aan de voorkant, zeg maar, achter de schermen. Tot slot nog een derde en voorlopig laatste vraag van Jerry. Hij zegt een detailvraag. Wie heeft de genoemde annotaties vastgesteld en of goedgekeurd? Was dit de jurist? Vraagt Jerry. Ja, dat was de jurist. Wij hebben misschien goed om nog even te vermelden wie de betrokkenen waren. In ieder geval vanuit Vechtstromen. Naast dat Kim als projectleider informatie aanwezig was en ik als projectleider voor de waterschapsverordening, hadden wij een adviseur informatiemanagement. We hadden iemand aangehaakt vanuit de geocomponent, maar ook heel nadrukkelijk een toezichthouder, vergunningverlener daarbij en een jurist. Dus een van onze juristen heeft actief deelgenomen aan deze proef. Dankjewel, Jeanette. Gaan we verder met de presentatie. Ja, Kim. Ja, de inhoudelijke leerpunten, daar ga ik jullie nog iets meer over vertellen, over hoe wij dat hebben ervaren.
Ja, we hebben voornamelijk ervaren dat de interbestuurlijke lijst met werkzaamheden, dat die best wel van waarde is en ook eigenlijk best wel heel belangrijk. Die werkzaamheden zijn echter wel anders, die kun je anders interpreteren, dus er waren wel definitieverschillen. Maar het is wel heel belangrijk om die werkzaamheden van die interbestuurlijke lijst, ook gewoon die interbestuurlijk zijn vastgesteld, om die als uitgangspunt te nemen bij de annotatie. Dan kom je inderdaad dus nog tegen, loop je nog tegen best wel wat definitieverschillen aan. Nou ja, daar hadden we het al even over, als je het hebt over de casus van zo'n boomkappen. Ja, dat betekent voor het waterschap met name hè, het graven in de grond. Terwijl het voor de gemeente veel meer betekent van wat voor boom ga je dan kappen? Is het geen beschermde boomsoort? Of, en ook de provincie houdt zich weer met hele andere, misschien wel dierlijke aangelegenheden bezig. Dus ja, we merkten dat er best wel veel definitieverschillen waren. En dat het daarom ook, ja, dat bracht ons wel dat inzicht. En die interbestuurlijke lijst, dat die dus van, ja, van grote waarde is. Daarnaast kwamen we op inhoudelijke leerpunten als hoe breng je nou eigenlijk de inhoud en de techniek en de applicaties en de werkingsgebieden, hoe breng je dat nou eigenlijk allemaal samen? Ja, we hebben dus de juridische teksten, de werkingsgebieden aangeleverd via plansoftware. Die plansoftware was in dit geval in de casus was die van Roxit. Hebben we desktopplan voor gebruikt. Werd ook door Roxit en Flow Legal de toegepaste regelsoftware geleverd. Wij mochten daar ja, kosteloos gebruik van maken om ook kennis te maken met hun software. Maar om gewoon ook eens te ervaren hoe het werkt, ook vanuit hun kant. Zij wouden ook graag zien hoe het allemaal in de praktijk kon worden gebracht. Dus daar nog dank voor. We merkten dat er onderscheid was tussen het aanleveren van je juridische teksten en werkingsgebieden. Dat gaat via de LVBB. Het is dan dus ook zo dat als je plansoftware aanschaft, ja, dat dat dus via een ander kanaaltje naar de DSO gaat dan de toegepaste regels die via de STR naar het DSO gaan. Dat was belangrijk voor ons om te weten, en daar kom ik straks op, ook in verband met het aanschaffen van software. Want het brengt je toch meer inzichten op hoe werkt dat nou eigenlijk. En we kwamen er ook achter dat het dus ook heel belangrijk is dat als je het in de plansoftware invoert, dat je het ook moet kunnen zien hoe dat dan weer gaat in de regelsoftware. En het mooiste is natuurlijk dan dat je dan overzicht hebt van hoe ziet dat er dan uiteindelijk uit. Daar kom ik zo nog even op. Daarnaast gingen we dus werkingsgebieden aanleveren. Doordat we dat deden, kregen we dus in beeld dat onze data ja, niet op alle fronten helemaal dusdanig up-to-date was zoals we het zouden hebben. Nou hoor ik dat wel veel vaker en had ik dat ook al wel veel vaker gehoord. Maar door het gewoon eens te ervaren en zo'n werkingsgebied gewoon voor deze casus te maken, kwamen we er ook achter hoe maak je dat dan? Nou, in ons geval hebben we ervoor gekozen om de BGT als ondergrond te gebruiken. En als je de BGT als ondergrond gebruikt, dan moet je natuurlijk ook zorgen dat die ondergrond ook klopt met de legger. Nou ja, we hebben dat gedaan door de BGT ja, te updaten, zoals we dat dan even kort door de bocht noemen. Dat hebben we in korte periode naar aanleiding van die proef dus ook gedaan. We hebben ook gezien hoe je daar tooling voor moet maken. Dus zover zijn we nu ook. We weten nu ook hoe we zo'n werkingsgebied daadwerkelijk maken. En we kwamen ook tot het inzicht dat een koppeling tussen echt je geo-informatie en de plantsoftware in dit geval niet per direct nodig is. Maar dat je gewoon echt bepaalde bestandsformaten gewoon kan uploaden in je plantsoftware. Heel technisch, maar best wel interessant als je wil weten hoe je dat proces nou eigenlijk moet doorlopen. Nou ja, dat waren eigenlijk allereerst al eens inzichten ten aanzien van die werkingsgebieden. En we kwamen er ook achter van welke collega's nou eigenlijk allemaal betrokken zijn bij het tot stand brengen van zo'n werkingsgebied. En wat daar dan voor nodig is. Dus ook de collega's van onze geoafdeling maakten eigenlijk kennis met de omgevingswet.
Ik heb intussen een aantal vragen. Kim, is dit een goed moment om wat vragen op het deel te hebben? Ja, zeker. Zeker. Mij moet je soms even onderbreken, want anders ga ik maar door. Dus dat is... Even kijken hoor. De eerste vraag is van Corine. Hebben jullie bij het kappen van een boom ook onderscheid opgelost binnen en buiten de bebouwde kom volgens de boswet? Oeh, Corine, hele inhoudelijke vraag. Moet het je antwoord echt schuldig blijven. Ik denk dat het antwoord dus nee is. We zijn nog niet zo ver dat we ook echt helemaal inhoudelijk onze onderlinge regels op elkaar af hebben gestemd. We waren echt in het punt in de proef dat we echt daadwerkelijk hebben gezien wat erin stond. En een vervolgstap op dit stapje in de proef zou kunnen zijn dat we ook echt verder gaan kijken naar onze regels en die eens naast elkaar leggen. Dus wellicht zou dit dan ook een stap zijn die dan ook dichterbij komt. Mag ik daar wat vragen nog? Ja, zeker. Want deze vraag is inderdaad wel even ter sprake gekomen in een van de sessies die we hebben gehad. Maar specifiek kijkend naar de regels voor het waterschap. Tenminste kwamen we toen tot de conclusie dat, dat dit voor ons niet van toepassing was. Maar het was wel inderdaad ook een gesprek tussen provincie en de beide gemeentes. Met ook de conclusie dat dat onderscheid nog niet is opgelost. Dus het zou inderdaad een goede vervolgstap kunnen zijn. Andere vraag komt van Gijs van de Brand. En hij vraagt naar het verschil in definitie of er discussies geweest is gebruik van de termen werkzaamheden en activiteiten. En bedoelt Gijs dan tussen de termen op zich? Want daar hebben we geen discussie over gehad. De discussie zat meer in, nou, als je kijkt naar het kappen van een boom bijvoorbeeld. De ene overheid noemt dat kappen, de ander noemt dat rooien, de ander noemt dat vellen van een boom. En bij het waterschap gaat het over, gebeurt er iets in de grond, dus is er sprake van grondroering. Daar hebben we wel discussie over gehad in, hoe gaan we dat nu gelijk trekken? En daar is juist die lijst met die standaard werkzaamheden heel waardevol voor. Want die standaard lijst zorgt ervoor dat je vanuit je eigen terminologie en je eigen regels toch aansluit op dat geheel. Dus daar, in die lijst met werkzaamheden, komen ze juist samen. Nou, je hebt een perfect bruggetje gemaakt naar de volgende vraag. Die gaat precies over die lijst. Bert-Jan vraagt zich af, wat jullie verstaan in deze praktijkproef onder de interbestuurlijke lijst met werkzaamheden? Is dat een landelijke lijst? En daarop aanvullend vraagt Danielle Reek hoe deze lijst tot stand is gekomen. Volgens mij, Jeanette, is dat een interbestuurlijke lijst, toch? Die ook landelijk is vastgesteld. Ja, we bedoelen hier eigenlijk dezelfde lijst mee. En in praktijk gebruiken we in de wandelgangen daar verschillende termen voor. Dit is de landelijke lijst, die is vastgesteld. En die enkele weken, maanden geleden ook beschikbaar is gesteld aan de verschillende overheden om op aan te sluiten. Dank jullie wel. We hebben nog twee vragen. De eerste is weer van Corine. Welke rol speelde BGT bij het kappen van een boom? Corine, dat heeft inderdaad voor de casus echt specifiek niet meteen voor ons iets betekend. Wel moest er een werkingsgebied onder liggen. En moesten we heel duidelijk kunnen aangeven van waar die boom dan gekapt werd. In welk stukje? Dus je moet dus heel goed gaan kijken van, wat is nou eigenlijk ons werkingsgebied? En dan heb je het meer over beschermingszones. Hoe breed zijn die beschermingszones dan? In de legger spreek je over lijnen en punten. En in de BGT spreek je over vlakken. Dat is ook de reden dat we de BGT als ondergrondwouden gebruiken. Maar ja, die vlakken, dat is natuurlijk nog wel even een gesprek op zich. Dat vroeg voor ons nog wel wat meer specificatie. En in die zin speelde de BGT dus een rol. Omdat je dus moest kunnen aantonen van, waar ga je dan die boom kappen? Waar ga je dus eigenlijk graven in de grond? En is dit dan echt voor ons als waterschap van toepassing? Hè? Of geldt die regel hier niet? Intussen kwam in de chat nog de vraag wat de BGT is. En dat is de basisregistratie grootschalige topografie, wordt geantwoord door Suzanne Middelkamp. Dankjewel, Suzanne. Laatste vraag die we hebben is van Jeroen.
komt nu op het scherm. Hebben jullie een keer ervaren dat een werkingsgebied over een beheergrens heen ging en leverde dit problemen op met invoeren? Dat hebben we nog niet ervaren. We gaan wel een werkingsgebied hebben waar dat actueel wordt. Dus dan gaan we een klein stukje over de grens van ons eigen beheergebied heen. Dan komen we in het beheergebied van een buurwaterschap. Daar moeten we nog over afstemmen onderling. Maar op basis van de informatie die wij hebben uitgeplozen, verwachten we niet dat het technisch gezien een probleem kan opleveren. Vanuit de redenatie, maar dat is deels een aanname, moet ik bekennen, dat het DSO op zich niet die grenzen kan aangeven. Dus dat het DSO niet weet wanneer wij over de grens van ons beheergebied heen gaan. Dit betekent wel een afstemming met een andere overheid, in dit geval een waterschap. Zo, intussen komen er nieuwe vragen binnen. Is er wat jullie betreft nog tijd voor twee vragen of is het handig om even door te gaan? Nee, wat mij betreft kun je die tweede nog wel ingooien nu. Ja. Oké, Miquel Hassink vraagt, hoe is het jullie gelukt zeker te stellen dat je het met elkaar over dezelfde boom had? Niet. Nee, zover is in de casus eigenlijk nog niet gewerkt. Ik vind het wel een hele mooie vraag. En vanuit mijn, ik bedoel, ik ben niet inhoudelijk expert. Ik vind het, ik denk dan wel, gosje net, hoe zouden we dat eigenlijk hebben moeten doen? Nou ja, de vraag is wat Miquel bedoelt met over dezelfde boom. Even redenerend vanuit die initiatief nemen. Die wil een boom gaan kappen. Dus die zet straks een prik op de kaart. Nou, dan komt die satéprikken door al die regelgeving van al die verschillende overheden. Dus van daaruit moet je het wel over dezelfde boom hebben. Wat ik me ook kan voorstellen is dat het hier meer gaat om de boomsoort, waar de ene overheid wel regels op heeft en de andere niet. Als dat het geval is, dan daar geldt voor het waterschap. Het maakt voor ons eigenlijk niet uit welke boom het is. Het gaat voor ons om dat er wat, of er wat in de grond gebeurt of niet. Dus ik kan daar eigenlijk in dit stadium niet heel veel meer over zeggen. Nee, misschien is het wel goed om te weten dat als je dat soort vragen hebt en het is vanuit een gemeente gesteld. Ik kan niet helemaal zien of Miquel vanuit een gemeente die vraag stelt. De gemeente Hengelo en de gemeente Oldenzaal zijn betrokken geweest bij die proef. En ook de provincie is daarbij betrokken geweest, dus de provincie Overijssel. En daar hebben we ook contactpersonen. Dus mocht je die vraag hebben en je wilt daar nog specifieke antwoord op, dan kunnen we ook kijken of we die vraag kunnen doorsluizen naar de desbetreffende overheid, zeg maar, die daar meer ervaring in heeft opgedaan. Dank Kim. Gaan we naar de laatste vraag, die is van Marleen Dros. Ze vraagt zich af hoe je omgaat met illegale situaties. En of je die dan niet gelijk gaat toestaan zonder vergunning, zegt ze in een aanvullend berichtje. Ja, Marleen, ik denk dat je dat ook in de huidige situatie niet altijd kunt voorkomen. Waar de omgevingswet natuurlijk een aansluiting op DSO over gaat, is dat wanneer er een aanvraag binnenkomt van een initiatiefnemer, dat we die zo publieksvriendelijk mogelijk afhandelen. Dat onze teksten daarop zijn aangepast, dat onze regelgeving daar goed op aansluit. Maar iemand die de randjes van de wet opzoekt of bewust daar misschien buiten gaat, die heb je nu en die heb je straks ook. Daar gaan we ook niet helemaal voorkomen, denk ik. Wat wel belangrijk is, is dat mocht die aanvraag dus niet binnenkomen en een initiatiefnemer gaat zijn gang en gaat illegaal iets ondernemen in ons gebied en onze handhavers constateren dat zij ook voldoende bagage hebben, voldoende voeding hebben om daarop te kunnen handhaven. Dus het is enerzijds regels aan de voorkant heel helder stellen, vrijgeven wat kan en vastleggen, regelen wat nodig is. Maar aan de andere kant, ook aan de achterkant, voldoende bagage geven aan onze handhavers om daarmee uit de voeten te kunnen en daartegen te kunnen optreden. Dus je loopt altijd de kans dat er iets gebeurt en dat je ongewild iets toestaat. Misschien, maar ik denk niet dat het helemaal te voorkomen valt.
En ik verwacht ook dat we, als we een tijdje werken op de nieuwe manier, dus waar je eigenlijk meer toestaat, meer openlaat dan wat je in de huidige situatie doet, dat je dan tegen voorbeelden gaat aanlopen van je zegt van, hé, maar daar moeten we echt nog wat mee, want nu lopen we daar echt onnodig en ongewild risico. Dat zou heel goed kunnen. Dank jullie wel, Kim en Jeanette. Voorlopig de laatste vraag. Gaan we wat mij betreft terug naar de presentatie. Die komt nu weer op het scherm. Ja, nou, we gaan even vanuit de werkingsgebieden naar dat waar wij als projectgroep informatie de laatste maanden druk mee zijn geweest. De proef heeft ons inzicht gegeven in de criteria die wij wilden stellen aan de keuze bij de plan- en de regelsoftware die we wilden aanschaffen. Het hielp ons gewoon om helder te hebben van wat vinden we nou eigenlijk belangrijk en waar willen wij op letten als wij die software aanschaffen. Allereerst gaf het ons dus al inzicht in van hoe werkt nou eigenlijk die software. Dus hoe verlopen die kanalen, waar gaat die informatie langs en hoe vindt dat dan op technisch plaats. We kwamen erachter dat we het heel belangrijk vonden dat we integraliteit hadden. En dan bedoel ik eigenlijk dat je zowel de juridische regels, de werkingsgebieden, als ook de toepasbare regels in één oogopslag kunt zien. En kunt zien wat de initiatiefnemer straks gaat zien in het DSO. En je kunt je voorstellen dat als het eerst via die verschillende kanalen naar het DSO moet, dat het dan ook belangrijk is dat het toch een soort van bruggetje is tussen de plan- en de regelsoftware. Dat was voor ons dus een belangrijke criteria om die aan de regelsoftware en de plansoftware te stellen. Dat daar dus een samenhang in zat. Dus een soort van viewer aan de voorkant waarbij je dus kunt zien wat er straks in het DSO zichtbaar is. We kregen ook meer ervaring van... ik dacht even dat er tussendoor nog iets kwam. Ja, we kregen meer ervaring, deden we op... met hoe dat nou eigenlijk werkt, het aanleveren. En daardoor konden we ook, zeg maar, betere vragen ook weer stellen aan de softwareleveranciers. En dat hielp ons ook. En daarnaast, wat we ook belangrijk vonden, was dat de software getest was. We merkten tijdens de proef dat het echt niet een vanzelfsprekendheid is, dat je de software aanschaft en dat het dan ook allemaal al werkend is. Iedereen weet dat er verschillende versies van de stoptheepot waren, dat het een lange tijd duurde voordat je STTR ook in dat formaat kon aanleveren, dat daar nog steeds door leveranciers aan gewerkt wordt, wat absoluut niet ten nadele is van die leveranciers, maar voor ons was het heel belangrijk dat als we dan nu de keuze maakten, en dat had wel alles te maken met dat we natuurlijk nog in de veronderstelling waren dat we bij 1-1-2021 ook live zouden moeten gaan, dat het getest was. Dus dat was ook een criteria die we meenamen. De flexibiliteit van de leverancier. Dus hoe makkelijk gaat dat met updates en dergelijke. Het meegaan in die stoptheepot. Het meegaan in STTR. In STR. Hoe werkt dat allemaal? En de proef heeft ons voornamelijk kennis en inzichten opgeleverd. Waardoor we dus echt het goede gesprek met die leveranciers konden aangaan. En we hebben ondertussen een keuze gemaakt. En wat dat is, ga ik hier niet helemaal op inwijden lijken. Maar daar kun je altijd later vragen over stellen. Want we moeten je niet een commercieel praatje voor één leverancier gaan houden. Maar ik wil je met alle plezier na de hand even één op één vertellen waarom wij de keuze hebben gemaakt voor de leverancier waar we voor hebben gekozen. Intussen hebben we ook nog een vraag in de chat. En ik zie ook dat deelnemers elkaars vragen aan het beantwoorden zijn. Dat is hartstikke mooi. Deze van Steven is volgens mij nog niet beantwoord. Oh, dit is nog niet de juiste. Deze. Steven zegt, jullie hebben BGT en legger gelijk getrokken. Daarmee dus illegale situaties ook in de legger vastgesteld. Dat wil je niet, want dan kun je niet meer handhaven, zo stelt Steven. En volgens mij is het ook andersom als je net... Nou ja, we hebben de BGT en de legger niet gelijk getrokken. Maar ik ga wel een beetje op het vlak van Kim zitten nu. Waar het om gaat is, we moeten die werkingsgebieden gaan vaststellen. En daarvoor hebben we als basis de BGT genomen. Daar zijn nog flink wat aanpassingen in gedaan. Herstelwerkzaamheden in doorgevoerd. Dus wat dat betreft is vrij
basis goede situatie liggen, denk ik. Maar misschien dat ik illegale situaties nu verkeerd interpreteer. Dus ik weet niet of Steven daar nog wat op kan aanvullen met wat hij daar precies mee bedoelt. Ja, dat, het lijkt uit de vraag, zou het lijken alsof we de BGT gelijk, dat we de legger gelijk hebben getrokken aan de BGT. Het is dus andersom. De legger is ons uitgangspunt. En omdat er legger punten en strepen zijn, moesten we die in de BGT moesten we kijken of dat met elkaar correspondeerde. Dus we moesten dus ook gaan kijken van of dat in de BGT dan ook hetzelfde was, of dan wel gelijk kan worden gesteld. Dat hebben we dan dus ook gedaan. Dus het is niet zo dat wij hebben gezegd, hey, we doen een fotootje en hiermee is dus ook dat wat aangepast is ondertussen, terwijl dat niet zo in de legger staat, gaan we overnemen. Nee, het is puur van wat is van ons en wat is niet van ons. En zo moet je dat ook echt zien. Ja, ik denk dat dat ook een beetje nog... ja, zoekende is ook, want we zijn die BGT dus aan het updaten. En als je denkt aan updaten, dan moet je echt denken aan wat hebben we dan gewijzigd. We hebben voornamelijk gekeken naar van in hoeverre staan al onze waterlopen nu juist in de BGT. Waar is er allemaal sprake van een beschermingszone? Hoe maken we daar een vlak van? Om wat voor omvang gaat het dan in die beschermingszone? Er stonden bijvoorbeeld in de BGT wel waterlopen, maar er stond er bijvoorbeeld niet een beschermingszone in. Wat wel weer belangrijk is om een werkingsgebied te kunnen vaststellen. Niet al onze objecten, zoals keringen en dat soort zaken, stonden al. En ook waterschapsobjecten, dus stuwen en gemalen, stonden ook echt daadwerkelijk op onze, in onze BGT goed ingetekend. Met daarin ook een bepaalde zone eromheen, zodat je er een vlak van kan maken. Dat hebben we in de afgelopen tijd gedaan. En we hebben dat gedaan op basis van foto's. En er vindt ook nu nog weer controles op plaats door onze geocollega's. Dank Kim en Jeanette. En ook aan Suzanne, die op de achtergrond als een soort derde presentator in de chat allerlei antwoorden tikt. Gaan we weer uit dit scherm, gaan we weer terug naar de voorbereide slides. Yes. Mooi. Dankjewel. Ja, alsjeblieft, net. Nou, dit is een stukje wisselwerking op afstand. Zal ik me overnemen? Ja, doe maar. En dan komen we eigenlijk in de laatste fase van ons webinar. Wil jullie nog een aantal tips meegeven? Eigenlijk een kleine samenvatting van hetgeen je hiervoor al hebt gehoord. Tip 1, breng focus aan. Dat hebben we niet alleen geleerd in de praktijkproef, maar ook in ons, eigenlijk ons hele traject. We hebben binnen Vechtstroom een hele duidelijke projectstructuur neergezet. We hebben deels mensen vrijgemaakt en zelfs hier en daar mensen geheel vrijgemaakt om de werkzaamheden rondom het omgevingswettraject te kunnen doen. Deze klus is simpelweg te groot om er even bij te doen. We hebben bij collega-overheden hier en daar wel gezien dat mensen het er geacht worden bij te doen. Of heel veel alleen moeten doen. Ja, daar red je het niet. Dan was het misschien vinkje zetten, zeg maar. Dat je minimaal hebt gedaan wat je wil. Of wat je moet. Wij hebben er bij de Vechtstromen ook voor gekozen om echt een traject neer te zetten. Om echt betekenis te geven aan het omgevingswetdenken. En dat vraagt gewoon tijd. Tweede tip is, ga het gewoon doen. Ga aan de slag, ga niet wachten op of dat we nu weer een definitieve ingangsdatum hebben. Ga niet wachten op het moment dat de DSO volledig klaar is, of alle leveranciers klaarstaan. Maar ga aan de slag en voer je eigen proces. Omgevingswet is geen copy-paste, zeker niet. Je kunt wel heel veel leren van elkaar. Maar het allerbelangrijkste is dat je een traject neerzet dat past bij jouw organisatie. Bij de mensen die daar binnen werken, binnen wat je wil en ook wat er mogelijk is, wat er kan. Dus ga dat vooral doen, zou ik zeggen. Proces, we hebben niet voor niets ook dit webinar gesplitst in een stukje inhoud en een stukje proces. Dus hoe ga je het vormgeven? Het is minstens zo belangrijk dan uiteindelijk dat stukje techniek, dat zorgt voor die aansluiting richting DSO. Maar laat je daar niet door afleiden ook.
Nou, kom ik ook weer terug bij een stukje focus en de inrichting, zoals we dat binnen Vechtstromen hebben gedaan. We hebben dat proces scherp neergezet. Dat helpt om grip te houden. Wat ons ook heel erg heeft geholpen, is de projectstructuur zoals we die hebben staan. Ook dat is een stukje proces. Dus Kim, die met haar club vooral bezig is met de techniek, met die aansluiting, met het kiezen van de software en het maken van de werkingsgebieden. Binnen het traject voor de verordening, waar we bezig zijn met het maken van de regels, toepasbare regels, de juridische regels, de werkingsgebieden die we nodig hebben. Dus dat loopt eigenlijk parallel aan elkaar. Je moet elkaar goed aangehaakt houden. Dat gaat niet vanzelf, dat is heel hard werken. En dat heeft ook binnen ons traject hier en daar best wel eens even gebotst. Maar daarmee vind je ook de grenzen in wat belangrijk is en wat nodig is. Zorg dat het op het juiste moment ook weer bij elkaar komt. Maar hiermee kun je het wel in kleine stukjes opdelen. En dat helpt ook om het ook overzichtelijk te houden. Laatste tip, zoek elkaar op. Sluit ik wel aan op de vraag die net werd gesteld van wat is bij jullie nu de sleutel tot succes geweest dat deze proef heeft opgeleverd wat het heeft opgeleverd. Zoek elkaar op, verken, ga worstelen in informele setting. Het is niet allemaal direct duidelijk wat je moet doen, hoe je het moet doen, waarom je het moet doen. Maar ga het gewoon aan. En het stukje openheid dat wij daarin hadden. We zaten met collega's van overheden aan tafel die normaal eigenlijk niet samenwerken. Die elkaar ook niet of nauwelijks kennen. Maar er is wel een hele open setting gecreëerd. En dat helpt om, om te gaan zoeken. Om je het proces eigen te maken. Om inhoud op te bouwen. Dan kun je zeggen, als het heel erg verschilt van elkaar, kom je dan wel tot een gezamenlijk eindproduct. Nou, dat gezamenlijke eindproduct was niet het doel. Het doel was wel van, hoe ziet dat eindproduct er voor de initiatiefnemer nu uit? En wat moeten wij daar aan de voorkant allemaal voor doen? En dat we het allemaal op een verschillende manier doen, met verschillende achtergronden, heeft het denk ik alleen maar versterkt. En het helpt ook dat je daarmee een stukje inzicht in elkaars werk hebt gekregen. Dus mocht je die ruimte nog hebben, ga het vooral doen. Hier nog een keer de tips even op een rijtje. Ik kan daar geen keuze in maken van welke tip vind ik nu het belangrijkste. Het gaat echt om het samenspel van het geheel. Als ik ze zo naast elkaar zet. Dus ik hoop dat jullie hier iets aan hebben. Komen we eigenlijk aan het eind van ons verhaal. Max, zijn er misschien nog vragen binnengekomen ondertussen? Ja, er zijn nog wat vragen binnengekomen. Ik tover ze even op het scherm. John Cardol vraagt zich af welke vervolgstappen jullie denken te gaan zetten. Dat is een mooie vraag, een hele brede vraag. Op zich is de proef zoals we die in zijn gegaan, is nu afgerond. Dan moet ik je even onderbreken. Je hebt 2 juli, moet ik het goed zeggen. Hebben wij nog een afsluitende sessie waarin we echt met alle bevoegde gezagen de presentatie van de proef gaan bekijken en kijken nog inhoudelijke van wat het ons nou allemaal heeft opgeleverd. Dus dan gaan we hem ook officieel afsluiten. Binnen de samenwerkingsverband van het Twentse wordt er nagedacht over een werkgroep die zich bezighoudt met toepasbare regels. En die wellicht toch nog verder wil ingaan op wat dat nou betekent echt voor de integraliteit van een casus. Maar hoe dat verder vormgeeft, dat durf ik nog niet helemaal te zeggen. We kunnen nog wel misschien iets vertellen, Jeanette, over hoe wij het vervolg zien van onze eigen interne project, als het gaat om het vullen, en ook de vervolgstappen, nu in. In hoe wij tot uiteindelijk aansluiting op het DSO gaan komen. In dat traject zitten we nu. Dus we gaan nu plan- en regelsoftware implementeren. We hebben een aanschaf heeft plaatsgevonden. En vanuit het implementeren zal het straks ook gevuld moeten worden. Niet alleen door het projectteam van Jeanette. En in de toekomst natuurlijk door de eigenaren, functioneel beheerders die we daar op latere tijd voor aanzetten.
Maar ook door het project besluitvergunning eigen dienst. Voor onze de waterschapsverordening, de waterschapsvisie, de watervisie. Dat zijn ook zaken die we allemaal ook erin willen stoppen. En willen kijken wat het dan uiteindelijk betekent. Maar het vullen, dat wordt nu wel een vervolgstap. En we willen ook kijken naar de werkingsgebieden. Hoe we daar nog weer toch nog meer kunnen optimaliseren. Toch, Jeanette? Ik had ondertussen mijn microfoon uitgezet. daar sluit ik me helemaal bij aan. Dus het vervolgtraject is in eerste instantie vooral intern. Maar ik denk wel, maar dan spreek ik vooral voor mij persoonlijk. Hè, de ervaring die we nu hebben opgedaan. Het feit dat je elkaar nu wat beter hebt leren kennen en ook wat makkelijker, denk ik, gaat schakelen. Verwacht ik dat als we nog eens tegen vraagstukken aanlopen of nog nieuwe ontwikkelingen door willen maken, dat je toch eerder geneigd bent om elkaar eens even op te zoeken. En dat hoeft misschien niet direct een hele formele interbestuurlijke proef te worden, maar dat je wel wat sneller informeel eens even gaat afstemmen en eens even gaat verkennen. Dus dat ten aanzien van vervolgstappen. Ik denk dat spreek ik voor de verordening. Wij hadden het stukje samenwerken met andere overheden. Het participatieve karakter, zeg maar, hadden wij bij Vechtstroom vooral binnen de watervisie en het waterbeheerprogramma gelegd. En ik denk dat door de proef die we nu hebben gedaan, dat we ook vanuit de verordening wel eerder geneigd zijn om op deelstukjes toch ook eens met andere overheden te gaan schakelen. Al dan niet formeel of informeel. Ja. Dus sluit aan bij de vraag van Karin. Die vraagt zich namelijk af of jullie de samenwerkingsruimte ook getoetst hebben. Zou ik Karin nog wat verder kunnen toelichten? Want ik had hem niet heel goed plaatsen. Nee, ik kan hem wel plaatsen, Jeanette. Nee, okay. We hebben hem niet getoetst. De samenwerkingsruimte is wel een van de dingen die ook in ons regionale overleg Twente zeg maar ook naar voren is gekomen. Toevallig ook in onze laatste overleg. En dat is misschien ook wel een vervolgstap. Dus mooi dat je hem aanhaalt. Die wellicht in dit verband, in die samenwerking die we nu al hebben gezocht, wellicht ook wel gevonden kan worden. Maar we hebben hem dus nog niet getoetst. Misschien voor de deelnemers die net als Jeanette niet meteen weten wat er met de samenwerkingsruimte bedoeld wordt, zou je hem iets toe kunnen lichten? Ja, de samenwerkingsruimte, ik denk dat Karin hiermee doelt op de samenwerkingsruimte die geboren wordt aan de achterkant, zeg maar. Dus op het moment dat je aanvraag er daadwerkelijk binnenkomt bij het bevoegde gezag en er in de vergunning en handhaving zeg maar onderling afstemming gezocht moet worden bij een aanvraag. Heb je natuurlijk afstemming nodig tussen die bevoegde gezagen. Daar wordt een samenwerkingsruimte in het digitaal stelsel, ondersteund aan het digitaal stelsel, voor opgezet. Wat de status exact van is, durf ik je ook niet exact te zeggen. Ik weet wel dat er wel steeds meer vraag naar is van hoe gaat het er precies uitzien. En het zou wel een hele mooie vervolgstap kunnen zijn. Een volgende vraag komt van Jeroen. Die vraagt zich af, zijn er ook situaties geweest dat de ene overheid een activiteit toestond en de andere overheid de activiteit niet toestond? Eigenlijk niet. Dat komt misschien ook omdat de proef hier natuurlijk vrij beperkt was. We zijn gaan zoeken naar hoe ziet het er straks uit aan de achterkant of aan de voorkant in het DSO, wat moeten wij daar achter de schermen voor doen, maar we zijn niet het hele gebied gaan doortoetsen van goh, als je hier prikt, dan zegt het waterschap het mag wel en de gemeente zegt het mag niet, of andersom, en in het andere gebied zou dat anders zijn, dan zouden we de proef echt moeten uitbreiden. En dat zou misschien best wel een vervolgstap zijn. Ik moet zeggen dat me dit wel op ideeën brengt. De vraag zoals die nu wordt gesteld. Maar daar hebben we nu in de proef ons nog niet op gefocust. Nou, de laatste vraag is meer van praktische aard. Die is van A. Baggen. Of de lijst met criteria voor aanschaf, plan en regelsoftware kan worden verstrekt na het webinar? Ja, dat kan. Wij hebben daar specifieke criteria op losgelaten. We hebben ook precies afgewogen hoe we hebben geselecteerd.
Dus die mogelijkheid is er, ja. Hartelijk dank, zegt A. Bagge in de chat. En hiermee zijn we tot de laatste vraag gekomen. Dus aan jullie om het webinar af te ronden. Dankjewel. Dat gaan we dan doen. Ik wil jullie allereerst bedanken. Het doel van het webinar was om onze ervaringen over onze interbestuurlijke praktijkproef, een heel lang woord, maar toch ook wel heel praktisch gehouden, met jullie te delen. Ik kan me voorstellen dat het wellicht op een later tijdstip nog wel meer vragen oproept. Daarvoor kun je ons gewoon opzoeken. Digitaal, online, helemaal in deze tijden van toch wel die maatregelen waar we allemaal ons aan proberen te houden. Is het goed om dat online of digitaal te doen. Dus je vragen kun je dus na afloop gewoon nog stellen. Daarnaast heb je zelf ervaringen die je hebt opgedaan. Deel ze ook met ons. Zijn we ook zeker in geïnteresseerd. Ik wil jullie tot slot namens Jeannette, maar die ga ik natuurlijk zoals afsluitend ook nog heel even het woord geven. Heel erg bedankt voor jullie aandacht. En een hele fijne avond wensen. Jeannette, wat heb jij daar nog op te zeggen? Nou, eigenlijk niet zo heel veel meer. Ik sluit me aan bij wat Kim heeft gezegd zojuist. Ik zou je nogmaals willen uitnodigen. Heb je tijd? Heb je daar ruimte voor? Zoek elkaar echt op, want het versterkt echt. Meer dan ik ook op voorhand had gedacht. Dus ga dat gewoon aan. Ik wil jullie heel veel succes wensen. Ik ben heel benieuwd naar de nieuwe ingangsdatum. Die zal heel wellicht vandaag bekend gaan worden. Dus ik ben benieuwd. Dus ik ben ook heel veel wel benieuwd hoeveel tijd we nog hebben om dit traject nog verder uit te gaan breiden. Dus wellicht tot ziens. En we kijken uit naar jullie vragen, maar ook ideeën en tips voor ons wellicht. Nou, ja. Helemaal mooi. Vanuit de chat zie ik dat veel deelnemers jullie hartelijk danken voor het verhelderende webinar. Veel succes wensen met de vervolgstappen en ook jullie een fijne avond wensen. En daar sluit ik me helemaal bij aan. Ronden we bij deze het webinar af. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Oké, tot ziens.